Welkom allejaar. Wij zijn hier bij elkaar voor de betinking, de herdenking in het Nederlands, van de oorlogsslachtoffers vanuit Veenwouden en Veenwoosterwaal. Ze staan en neemt hier op het monument. Dit monument is adopteerd door de beide squallen van Veenwouden, de Frissel en de Dr. Teun de Vries squallen. Jim van Groep Zoon speelt daar een wichtige rol bij. Want Jim kan het verhaal terugvertellen. Hoe de naam en wat je precies bad is. Om erover te praten zwaar Jim dat het verhaal teruggaat. Man, ik jonge man, die strijden he in de oorlog voor uw vrijheid. Op verschillende manieren. Op squallen ha je hem leerd over deze oorlog. En je weet alle dat het al een heel skoftlien is. 76 jaar. En dat is een hele lange tijd. Maar het speelt nog heel dit een wichtige rol in uw skiertnis. Daarom is het zo mooi dat wij hier maken op dit plak staan. Elke jaar weer zal Groep Zoon van de Frissel en de Dr. Teun de Vries squallen op dit plak staan. En hier het verhaal jaren. En het is aan Jim om het terug te vertellen. De heer Klaas Wielinga vertelt over de spannende tijd tijdens de Tweede Wereldoorlog in Veenwouden. De band nemen de namen van de slachtoffers in Veenwouden en lezen 2 gedichten. Op 4 en 5 mei zijn we 76 jaar vrij. In de oorlog waren de mensen bang, want ze leefden onder bedwang. Nu herdenken wij met kransen dat wij in vrijheid leven met kansen. Op 4 mei zijn we 2 minuten stil. Daarmee herdenken we wat niemand ooit meer wil. Voor de oorlogsslachtoffers hebben we respect. Door een herdenking worden herinneringen niet bedekt. We herdenken het gemis van iedereen die er niet meer is. Op 4 mei zijn we allemaal vrij. We herdenken alle burgers en militairen die voor ons land hebben gevochten. Je bent hetzelfde als anderen, dus jezelf niet veranderen. De oorlog is nu 76 jaar voorbij. En al die tijd is ons land al vrij. We gaan hierom allemaal een moment stil zijn en denken dan even terug aan de pijn. Het is goed om te herdenken, om aan iedereen terug te denken. Dus op 4 mei herdenken wij. Dit is de Brage van de Valom. De Brage van de Valom is ook heel bekend geworden door het verhaal wat er in de oorlog gebeurd is. Dat vond ik wel een historische daad, die heel veel mensen net meer wisten. En toen bij de dorpsvernijing, toen kregen we de kans om daar aandacht aan te gaan. En toen heb ik together met Piet Wiebenga, mijn buurman, betocht om een plaquette hier bij de Brage te zetten. Waar het verhaal verteld wordt van wat je bad is in de oorlog. Eigenlijk was er een contactadres opgehaald in Dokkum.
De apotheker Gunster die was heel bekend en die wist alles van de illegaliteit, alle namen. En op een of andere manier is dat oprollen en is hij arresteerd. En toen was hij naar Ljouwt gebracht, zou er gebracht worden, die jongens. En het gevaar was dus dat hij terugsloeg. En dat heel Noordoost-Friesland de illegaliteit daar oprollen worden kon. Toen hadden ze besloten om hem te bevrijden. Nou, daar wie men in plak en dat wie de Vlom, de Bregen. En toen hadden ze de Bregen, die hadden ze meter omheen gedraaid. Ze wisten wanneer dat transport komen zou. En er zitten nog 2 gevangenen in die auto, maar hun om Gunster. Dat is in Safia slagen. Ze winnen hier in die bakkerij. Dat hingen ze als uitvalshoek. Toen hadden ze wachten tot die auto kwam. En dat was in de winter. Het snijden, het was heel guur waar. En toen eerst dachten ze dat er een andere kant omging, maar hij kwam op plaats al. De Bregen stond een meter omheen, dus die auto kon net terugrijden. En de afspraak was, er zou net schatten worden. Als het net nodig was, net zitten. Maar iemand die kon hem net betemmen en die schaat al. Er was er voort een Duitser die voorin zit, die was daar. En de chauffeur, die was zwaar gewond. En toen hadden ze Gunster bevrijd. Er zit nog een achterin. Een Duitse SD-commandant die smeerde hem. Toen hadden ze Gunster eruit halen. Maar doordat ze schaten, was Gunster ook gewond. En toen hadden ze hem achter op een fiets gezet. En toen had hij hem naar de Waardijk gebracht. En daar bedreef ze, bij een boer. Maar doordat het snijden en hij gewond was er eerst ook nog een bloedspoor te zien. Maar dat hadden ze op plaats wel opgelost. En ja, en toen hadden de Duitsers dan begrepen dat ze een hele goede buit hadden. En de commandant in Ljouwt, die was zo leuk, die vroeg ons in superieuren in Grens dat er toestemming kreeg om Dokkum te bombarderen. Nou, dat had hij net gekregen, maar hij mocht wel 20 gevangenen fusilleren. Nou, dat had er niet in. 22 januari, toen hadden ze 20 gevangenen in een auto gezet, willekeurig. Maar het waren meestal politieke gevangenen. En die hadden ze naar Dokkum gebracht. En voor bij de Waardwij, dat was toen nog heel anders dan het nu is, maar daar was een stuk langer. En daar hadden ze voor in regen van 5 gezet en fusilleerd. De burgemeester was ophalen, want die moest erbij staan. Dan wist er dat er wel wat gebeurde wat zien laat ik wijzen zou. Nou, en dat had dus een hele impact gehad. Want die lieken die moesten beslist een dag lezen blijven, ter afschrikking. Daarna is er niks meer over verteld. Ja, wel over Dokkum. Dat was elke keer betocht. Maar de Vlom werd uiteindelijk de oorzaak, die was net meer bekend. Doordat wij kwam te Wijen, en dat is al 22 jaar geleden, wist ik dit verhaal ook net. Terwijl ik altijd wel geïnteresseerd was in de geschiedenis van de Tweede Wereldoorlog. Piet zijn Heid had hier in het verzet zitten, die werd er volle meer van. Nou ja, en together met Piet hebben we dit set betocht. En het functioneert heel goed. Het had toch wel een heel grote belangstelling. En dan werd het verhaal terug verteld en dat was eigenlijk de bedoeling. De Dr. Botke-squalle had het standbeeld adopteren van Master Klok. Elsier betinken ze de Tweede Wereldoorlog onder de hand van de verhalen over de slachtoffers en de rol van Master Klok. We staan hier met groep 8 van de Botke-squalle bij ons adoptiemonument van Master Klok. En we zijn hier samen voor de herdenking. Meester Klok die is hier in de Waarden bekend als een heel onpartijdige man. Er waren zijn van hij is die boppen de partijen. In het begin van de oorlog, toen was meester Klok al een beetje warmer
Maar wat illegale praktijken, wat eigenlijk net mocht. Het roembrengen van krantjes. Hij hele centen op voor mensen die in de onderzoek zitten. En ik derde speelde er dus wel wat een leidende rol, maar dat werd toen nog net heel goed georganiseerd. Ook al omdat in het begin van de oorlog zie je nog net zo'n hele volle lijst van de Duitsers. Dat verloor een beetje in 1943. En zeker doet eigenlijk in het laatste oorlogsjaar, toen we de omslag op een verloop januari 1944, daar rekken 2 maanden aan de Duitse kant daarbij deden. En toen waren de Duitsers nog volle lilker en grimmietiger. En toen we direct volle meer naar razzia's en zie je men ook achter de meesten in het verzet. En nou ja, dat betekent dat meester Klok eigenlijk net meer thuis bleef komen. Hier in de omgeving, hier wonen 24 adressen, werd er dan nachts te houden en slipte. En net niet best waren. Dus dan konden de Duitsers dat ook niet weten. Ik had er een hele goede rol spelen bij de oorlog. Want de meesten die waren lelijk, die hellen de meesten die het verkeerd waren op. En die moesten ze slaan en weet ik het wat. En toen had meester Klok optreden en die zei van jongens, dit mag je beslissen net, we mogen net wraak nemen. We pakken ze op, ze komen in squallen en er wordt hun neerdoen. Ze krijgen een proces en dat moet eerlijk verrinnen. En we doen net correct wat de Duitsers met ons die hebben. Nou, dat was natuurlijk wel heel bijzonder. Vrijheid is eigen keuzes maken en er vertrouwen in hebben. Vrijheid is eigen wil hebben als we weten durven doen wat je wil doen. Maar vrijheid is vooral, wees wie je bent, verander niet, afwijken en accepteer jezelf. Vrijheid is denken wat je wilt. Iedereen is gelijk, lesbisch, homo tot transgender. Niemand is normaal. Vrijheid is eigen keuzes maken, doen wat je wil. Je hebt vrijheid, geen druk of verplichtingen. Vrijheid is mensen helpen en pesten te stoppen. Levens redden, mensen in armoede helpen. Maar vrijheid is vooral dat mensen je niet veranderen. Je hebt je eigen mening en luister naar jezelf. Iedereen is gelijk, binnen- en buitenkant. Vrijheid. Beste mensen, het voor jou mooie, hebben wij omdenken van dus vrijheid. Vrijheid die dus 80 jaar lang zo bot uitpakt wordt. Net meer sissen kunnen wat je denken. En onderdrukking. Het zijn al die zaken werd de meesten van doel met de meisjes hier. De Tweede Wereldoorlog, een tijd van onzekerheid. Wat zo volle dient het maar mensen. Een tijd die een soort slachtoffers meebracht het. En een soort verdriet in huishoudingen. 5 jaar lang. Van begin mei 1940 tot begin mei 1945. En het Duitse leven van mensen wie onzekerheid en angst. En wat moeten wij de mensen die voor ons voelen dankbaar wezen. Dat ze strijden hebben voor ons vrijheid. En de vrijheid werd we altijd nog in leven. Maar weet wel, wij moeten die vrijheid koesteren. Want het kan zo oors. We zien het ik in de wereld om ons heen. En als we dat zien op de televisie, dan zeggen we, dit nooit weer bij ons. Maar wees waakzaam. Vertel het verhaal terug. Ik on uw jeugd. Uw spakers en beppers winnen straks niet meer. Want als je het verhaal van uw spakers en beppers jaren, dan is het soms correct een spannend boek. Maar wel een spannend boek, dat je net graag deel van uw maatje willen. Dat doen de meesten doen net, maar dat wil we nooit net.
Dus beste mensen, maar ik jongens en vrouwtjes, wees waakzaam. Wees alert. Want vrede is naast de gezondheid zo belangrijk. Vandaag hebben we te maken met een nieuwe bezetter. En het jaart een beetje raar. Want de nieuwe bezetter rent net met geweren terug het dorp. Het coronavirus heeft het verzorgen dat het verslijne maatschappelijke leven stil ligt. Uw verenigingsleven, uw sport, deze verenigingen draaien momenteel net meer. Maar ik de squalm. De squalm heeft dicht geweest. En Monties maat gingen bij van de squallen. De kerken worden bezocht door een leesgroepje mensen. Of worden volgen via online. Of soms helemaal niet. En mensen binnen op huis aanwezig. Krijgen geen visite en geen net meer op visite. En als wij naar een winkel gaan of naar een openbaar gebouw, dan moeten wij een moelkapje voor. En als je het eens zou besjoggen, dan kun je zeggen de hele maatschappij laat op zijn kont. Wij ben ik nou uw vrijheid kwijt. En vrijheid is wel het belangrijkste fundament van uw leven. En we hebben gezien, als mensen wat makkelijk met de regels omgaan, ze worden ziek. Erg ziek. En soms met de dood als gevolg. En dit heeft ik grote impact op de gezin, op de nabestaanden. En nou ik weer zeggen wij, dit net weer. En we zijn blij dat we straks gevaccineerd worden kunnen. En met reden hopen we dat we straks ook weer van uw volle vrijheid genieten kunnen. Het begrip vrijheid is net zomaar een losse gjalp. Het is nog altijd actueel. En misschien nou nog wel meer als oors. Jo jaren de meesten die de jaren 40, 45 meemaken ha. En die sissen wel eens, toen het oorlog wie, doe hier de meesten nog echt van elkaar. Maar ik kan jou sissen, maar het omdenken jou today, dat zit wel goed. Want als ik om je heen sjorren, is er zoveel omdenken en zoveel aandacht van mensen. En daar moeten we blij mee wezen. En ik zeg wel eens, het leven draait om het rijden aas. En dan wordt wel eens gezegd, wat bedoel je ermee? Aandacht, aandacht, aandacht. En vaak ik wel gemeende aandacht. Want dat is zo belangrijk. Het thema van het jaar van de 4 mei-bedenkingen is het fundament van vrijheid. En daarom doe ik een oproep aan onze jeugd. Wees zuinig op die vrijheid. En dat kan je op allerlei manieren aanpakt worden. Door oorlog, onderdrukking en vervolging. En beste jongeren, dat ben niet alleen het verhaal van Paak en Beppe. Maar het kan altijd gebeuren. Dus wees wacht. Beste mensen, je bij wie 2 minuten stil. Om de vrijheid die we hebben, om die te bedenken. En hoe volle is die vrijheid uw wurg? Binnen wij maar 2 minuten in het hele jaar stil van die vrijheid? Of doggen wij en binnen wij als mierskip alle dagen met vrijheid bezig? En denken wij altijd om vrijheid? Want wit, het is ook zo wichtig om die vrijheid in stand te houden. En dan hebben we zelf een soort verdwang. En dan kunnen we zelf ook een soort ontwang. Vrijheid is een groot goed.